belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Nou, vanochtend heeft de rechter een uitspraak gedaan, een kort geding dat de stichting Clean Air Everywhere heeft aangespannen. De boodschap lijkt duidelijk. De regering moet zich gewoon houden aan de normen zoals die door de World Health Organization zijn gesteld. Wat is uw reactie op het vonnis? Op zich zijn we natuurlijk heel blij met het vonnis. Het bevestigt alweer datgene wat in de afgelopen procedures via het gerecht in eerste aanleg en later ook nog een keer in het hoger beroep. Hij bevestigt in feite wat er gezegd wordt. Daarnaast wordt er gezegd, luister, zo'n wettelijke regeling zoals die nu, zoals het land die snel heeft opgezet, die voldoet gewoon niet aan goede wetgeving. Dat kan zomaar veranderd worden door een minister zonder dat er bij het parlement daaraan te pas komt, of de Raad van Advies. En dat kan dus niet. Dus nu is het een redelijk hard vonnis. Ja, het is een hard vonnis. De normen van de World Health Organization, de ministeriële beschikking die in 2020 naar voren is gebracht, heeft de rechter gezegd van ja, dat is niet een goede vervanging, daar doen we niet aan. We moeten gewoon daarnaar kijken. Had u dit verwacht? Het is altijd moeilijk, om eerlijk te zijn. We hadden er in ieder geval op gehoopt en we vonden ook zelf dat we heel sterk stonden. Alleen, het is toch vaak heel lastig van tevoren inschatten hoe een rechter zal beslissen. Ja. Maar we zijn er wel heel blij mee, uiteraard. Wat zijn de gevolgen hiervan? Want het is vanochtend bekend geworden, je ziet het al op Facebook. Mensen zeggen van dit betekent dat de raffinaderij met deze normen niet meer open kan gaan. Dat zou heel goed kunnen. Kijk, aan de andere kant, het land heeft natuurlijk al jarenlang de tijd gehad om zich hierop voor te bereiden. Ja. En ze wisten in 2013, als ik het goed zeg al, dat PDVSA zou stoppen. Ondanks dat wilden ze toch weer nieuwe operators vinden. We hebben een multidisciplinair team gehad. 2013? Ja. Daar is niks uitgekomen, 3, 4 verschillende partijen. Het is nooit wat geworden. In de tussentijd is ook de wereld veranderd. We zien de klimaatverandering. Het land speelt daar niet op in. En het kan dus niet zo zijn dat ze eigenlijk tegen ons zeggen, jullie stoppen nu met het geven van werkgelegenheid aan de raffinaderij. Maar het probleem ligt in feite bij het land. En als nou dadelijk daadwerkelijk zoals nu gesproken wordt met een nieuwe potentiële partner wordt overgestapt naar gas. Kan dat wel draaien met de normen die nu gesteld zijn? Ik weet niet zeker of ze dat zullen halen, waarschijnlijk niet. Zullen wij dat op zich, als ze er een klein beetje overheen gaan, de normen van de WO, dan geloof ik niet dat we gelijk een rechtszaak zouden aanspannen. Maar de normen zoals het land die nu in de regeling heeft gezet, die zijn niet acceptabel. Dat is het duidelijke en die moeten er gewoon aan die wereldwijde normen houden. Ja, dat klopt. Maar lukt dat met gas, denkt u? Waarschijnlijk gaan ze er iets overheen. Ik had het er met Peter van Leeuwen eerder over vandaag. Die zegt waarschijnlijk rond de 50 kom je dan uit. Alleen, daar liggen wel een paar problemen bij. Je moet een gasterminal hebben, die is er niet. Dat gaat je 2 tot 3 jaar duren. Je moet de hele zaak ombouwen. Dat moet ook allemaal nog gebeuren. En de vraag is of een nieuwe operator daarop wil wachten en daar alvast nu geld in gaan stoppen. En pas over 3 jaar een keer misschien wat aan kan gaan verdienen. Maar u houdt het in de gaten? Uiteraard houden we het in de gaten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers.